Ik had graag willen zeggen dat uw zoon zich goed gedroeg. Dat hij alles wat hij hebben wilde eerst heel netjes vroeg. Ik had graag willen zeggen dat hij zoet heeft zitten spelen. Dat hij goed met andere peuters kan zonder te vervelen. Ik had heel graag gezegd wat is uw zoontje creatief. Sociaal en ook heel grappig, maar vooral ontzettend lief. Maar laat ik nu maar zeggen wat ik werkelijk van hem vind. Mevrouw, het spijt me zeer. U heeft een kutkind. Een kutkind, een kutkind. Ik zeg het maar gewoon. Een kutkind, een kutkind. Wat een naar persoon. Ik draai er niet omheen. Daar is niemand bij gebaat. Als u me echt een mening wil, uw kind is zonde van het zaad. Ik had heel graag gezegd, God wat ruikt uw zoontje fijn. Ik had heel graag gezegd, hij doet nooit een ander pijn. Uw zoontje slaat geen andere peuters zomaar op hun kin. Hij kijkt niet onder rokjes, duwt geen takjes ergens in. Uw zoontje is heel zuinig, trekt geen handdoeken kapot. Hij bekleedt het meubilair niet met een dun bruin laagje slot. Uw zoon is echt heel lief mevrouw, uw zoon is heel humaan. Uw zoontje gaat niet zomaar op de klassehamster staan. Een kutkind, ik zeg het maar gewoon. Een kutkind, wat een naar persoon. Ik zeg het u maar eerlijk, daar is toch niks op tegen. Als ik u was, zou ik echt alsnog abortus overwegen. Hoe graag had ik gezegd, uw zoon raakt niet snel overstuur. Uw zoon smijt als hij zijn zin niet krijgt, geen poep tegen de muur. Uw zoon is tegen alle peuters eerlijk en oprecht. Hij maakt geen oerwoudgeluiden als een donker kind iets zegt. Uw zoontje maakt geen Hitler goed, hij noemt geen peuters gay. Hij overgiet ook geen mongooltjes met gloeiend hete thee. En wordt uw zoon gecorrigeerd, dan trekt hij niet meteen een mes. Uw zoontje ruikt niet naar zwavel en hij sist geen 666. Een kutkind, ik zeg het maar gewoon. Een kutkind, wat een naar persoon. Nee, ik zal het u maar zeggen, uw zoon staat ons niet aan. Zelfs de pedo in ons team raakt hem met geen vinger aan.